Innovier steunt al van bij het begin WeConnect. We vinden het een heel belangrijk initiatief. We weten dat wetenschap en kunst allebei gaat om verwondering en om vragen stellen. En het is die interactie tussen wetenschap en kunst die we heel erg willen aanmoedigen. We zijn hier vanavond ook op een historische plek, het vroegere beursgebouw van de stad Brussel. Dat is heel symbolisch dat we hier vanavond met de beide universiteiten en de partners die we in de stad hebben samenkomen om samen te connecteren, om samen te brainstormen met welk soort projecten we deze stad en deze regio vorm kunnen geven. Ik vind het belangrijk om deel uit te maken van WeConnect, omdat heel veel Brusselse studenten helaas niet genoeg verbonden zijn met de stad. Dus ik denk dat het belangrijk is om die linken te zetten met de studenten en de culturele en sociale klimaat dat hier rondgaat in Brussel. En dat is gewoon iets waar ik graag deel van uitmaak. Topset is eigenlijk om ons engagement op te nemen, onze verantwoordelijkheid voor de stad en de regio, om nieuwe partnerschappen aan te gaan, oude partnerschappen verder te verdiepen en zo eigenlijk onze studenten, onze academici en partners in Brussel met elkaar te verbinden. Waarom ben ik deze locatie en is dit event zo belangrijk? Omdat wij een enorme link hebben met Brussel door verschillende projecten waar onze onderzoekers samen meewerken. Wij willen eigenlijk een aantrekkingskracht worden voor Brussel. Wij omarmen de diversiteit die Brussel heeft. Dus wij hopen dat deze event zal erbij toedragen dat wij eigenlijk nog diverser worden als VUB. Voor mij is het meer dan ooit van belang dat instellingen, organisaties, overheden samen willen komen ten voordele van het stad, ten voordele van Brussel. En de WeConnect-tafel straalt dat elke jaar opnieuw uit. Namelijk meerdere mensen, beleidsmakers, stakeholders komen letterlijk en figuurlijk rond de tafel samen om te spreken over de schoonheden van Brussel, de mogelijkheden van Brussel en ook vooral waar we naartoe kunnen gaan. Dus ik ben vereerd.